السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Beste broeders en zusters, welkom bij Stichting Najiba. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Mijn excuses, beste broeders en zusters. Wat moet ik zeggen? Ik schaam me hiervoor. Ik vind het ook niet elke keer leuk om jullie elke keer om hulp te vragen. Maar ik moet het doen. Ik moet het doen, beste broeders en zusters. Omdat dit ook onze verantwoordelijkheid is. Het gaat om een Marokkaanse broeder, beste mensen, die overleden is. Deze broeder heeft wel een verzekering, rahimullah. Alleen zijn verzekering keert maar 3.500 euro uit. En de familie, de kinderen, willen hun vader in Almere eeuwgraf begraven. Ze willen hem in Almere begraven, eeuwgraf. Ze willen hem niet in Marokko begraven, maar hier in Almere. Alleen heeft de familie ons gesmeekt en gevraagd om hulp. Ze willen hun vader heel graag in Almere eeuwgraf begraven. Alleen dus we komen geld tekort. 5.000 euro. Dus we hebben al 3.500. Alleen komen we 5.000 euro tekort. Dus we vragen de umma, gemeenschap, beste mensen, om te helpen. Om hun vader te helpen te begraven in Almere eeuwgraf. Deze mensen hebben echt niet. Dus ik heb het gevraagd. Ik heb de broeders gevraagd die hun hebben geholpen. Maar ze hebben echt niet. En ze smeken ons om hulp. Dus barakallahu, beste mensen. Help deze familie. En zoals de profeet sallallahu alaihi wasallam heeft gezegd. Ik zeg het vaker in mijn video's. Wie moeilijkheden van een broeder of zuster verhelpt in dunya. Allah subhanahu wa ta'ala zal jouw moeilijkheden verhelpen in agra. Dus op de dag des oordeels. En weet, beste mensen. Dit behoort ook tot de sadaqa jariya, beste mensen. Dus ik zou zeggen. Doneer omwille van Allah subhanahu wa ta'ala. En ja, nogmaals, ik vind het niet elke keer leuk om jullie om hulp te vragen. Maar ik moet het doen, barakallahu. Jullie weten dat ik druk bezig ben, ook met het schapenproject in Marokko. Maar jullie weten ook dat dit voorgaat. Dus daarom, beste mensen, barakallahu. Jullie hebben al laten zien dat jullie gul zijn. Dus laten we opstaan en weer doneren omwille van Allah subhanahu wa ta'ala. Ook al is het maar een euro. We moeten eigenlijk juist blij zijn en dankbaar zijn dat we de gelegenheid krijgen van Allah subhanahu wa ta'ala om hiervoor te doneren, beste mensen. Alleen heel veel mensen denken hierbij niet na. Heel veel mensen die zoeken juist iets achter. Weet je wel? Nee, we moeten juist blij wezen dat we kunnen doneren. En vooral als het om een sadaqa jariya gaat, beste mensen. Dus barakallahu fikum, doneer omwille van Allah subhanahu wa ta'ala. Zodat we deze familie kunnen helpen en hun financieel kunnen verlichten. Jazakumullahu khairan. Zoals jullie weten, wij plaatsen altijd een update. Dus barakallahu fikum, beste mensen. Doneer omwille van Allah subhanahu wa ta'ala. 5.000 euro komen we nog tekort. Barakallahu fikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dan ben ik even weer. Ik was even wat vergeten, beste mensen. Voordat mensen weer dingen gaan roepen. In verband met Marokkaanse consulaat. Marokkaanse consulaat vergoedt niet in Nederland. Alleen meestal naar Marokko. Maar niet altijd ook. Ligt aan de persoon. Dus khair inshallah voor de duidelijkheid aan de mensen toe. Marokkaanse consulaat vergoedt niet de begrafeniskosten in Nederland. Jazakumullahu khairan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.